De zo vaak gehoorde bewering dat alles vroeger beter was dan nu, en vooral dat alles tegenwoordig veel slechter is dan vroeger, berust geloof ik op een misverstand. Naarmate je ouder wordt, wordt je leven minder leuk. En daarom ben je geneigd te denken dat alles minder leuk wordt. De literatuur, vroeger had je nog echte schrijvers, nu niet meer. De veiligheid op straat, vroeger kon je 's avonds laat gerust over straat lopen, nu niet meer. De politiek, vroeger had je geen communisten, nu wel. De godsdienst, vroeger had je nog echte katholieken en echte protestanten, nu niet meer. En het weer, vroeger had je nog koude winters en warme zomers, maar nu is het kwakkelen geblazen en als stedentocht homaar. De meeste van die beweringen zijn niet erg juist, geloof ik. Een paar jaar geleden nog hadden we 2 hete zomers die zo droog waren dat het leger de boeren moest helpen om hun akkers nat te houden. En deze winter, zowel als de vorige winter, heb ik een paar keer op de gladde ijzers gestaan. 30 jaar geleden had je in Nederland en in Oost-Europa veel meer communisten dan nu. In het christendom is in Nederland inderdaad een beetje de klad gekomen, maar er staat tegenover dat het bijvoorbeeld in Polen en Rusland floreert als nooit tevoren. Maar als je serieus gaat zoeken, kun je toch nog wel iets vinden dat vroeger beslist beter was dan nu. Iets dat echt slechter geworden is. Zoiets is bijvoorbeeld het onderwijs in vreemde talen in Nederland. Vroeger stond dat onderwijs op hoog pijl. Toen ik eindexamen deed, moest ik zonder woordenboek een stukje vertalen uit het Duits, een stukje uit het Frans, een stukje uit het Engels, uit het Grieks en uit het Latijn. En ik maak van deze gelegenheid gebruik om er even op te wijzen dat ik al die 5 stukjes voldoende heb gemaakt. Tegenwoordig, hoor ik, gaat het anders. Een student van me vertelde me een paar dagen geleden dat hij zijn Frans aan het ophalen was. Ik prees hem en ik zei dat ik eigenlijk ook mijn Frans zou moeten ophalen, want ik kan het wel lezen en verstaan, maar ik kan het niet spreken. En toen bleek dat hij, student in de letteren, in totaal 3 jaar Franse les had gehad. En ik 8 jaar. Dat is wel een verschil. Wat men op de middelbare school doet in de tijd die wij vroeger aan het leren van vreemde talen besteden, weet ik niet. Veel goeds, vrees ik, is het niet. Die onkunde van vreemde talen heeft vreemde gevolgen. Onlangs bijvoorbeeld stond in een heel deftige krant, NRC Handelsblad, een recensie over de pas gepubliceerde briefwisseling tussen Jung en Freud, 2 bekende zenuwartsen, de een Zwitser, de ander Oostenrijker. Het gekke nu was dat die recensie ging over de Engelse editie van die briefwisseling. Terwijl beide heren met elkaar gecorrespondeerd hebben in het Duits, leest de Nederlandse lezer die brieven blijkbaar liever in een Engelse vertaling. Dat wil zeggen, in een Engelse bewerking, want echt vertalen doen die Engelsen bijna nooit. Ander voorbeeld. Deze dagen stuurde me een collega een wetenschappelijke verhandeling over het begrip lumpenproletariaat bij Karl Marx. Het was een heel interessant stuk, bestemd voor een vakblad. En wat zag ik tot mijn stomme verbazing? Alle citaten uit Marx waren door mijn collega in het Nederlands vertaald. Hij rekende er blijkbaar op dat de Nederlandse sociologen voor wie dat artikel bestemd was, toch al niet het slimste deel van ons volk, dat die niet in staat waren citaten van Marx te lezen in de taal waarin ze geschreven waren. Dat is treurig.